Als ik verlies, moet ik Brawl Stars gaan verwijderen. Oh my god, dat scheelde zo weinig. Holy shit. Yo guys, tof dat jullie weer kijken naar een gloednieuwe Brawl Stars video op mijn kanaal. Ik heb vandaag een challenge waarvan ik dacht dat ik die nooit zou gaan opnemen. Want ik wil hem ook niet opnemen. Maar ik denk, weet je, ik scheid, ik doe het gewoon. Ik ga solo potje spelen in Brawl Stars. Als ik verlies. En verlies betekent, top 3 is winst en alles daaronder is verlies. Dus als ik 4e, 5e, 6e, 7e, 8e, 9e en 10e plek denk dat ik verloren heb, moet ik Brawl Stars gaan verwijderen. Zoals jullie weten, heb ik alle knokkers op dit account, behalve die nog moet komen, Sprout. En ik heb alle gadgets, behalve van Tick volgens mij, heb ik alle gadgets. Heel veel sterrenkrachten, heel veel geld zit hierin. Dus nee, ik wil hem niet verwijderen. Dus ik moet echt zwaar mijn best gaan doen om dit te gaan regelen, om dit account te houden. Ik heb gekozen om Colt te pakken. Waarom? I don't know. Ik ga het gewoon proberen. Ik mag niet meteen doodgaan. Dat is echt... Nee, dat is een no-go. Oh, dankjewel voor deze doos. En dan pak ik deze ook gewoon. Maar er was nog een Colt. Ik vind dit allemaal wel heel nice. Ik al die boxjes krijg. Dan pak ik, als het ook nog even kan, deze mee. Dan kan ik meteen die pakken. En deze misschien... Oh, moet sneller zijn. Ah. Oké, nice. Die is down. Die gaat ook. Oh. Oh. En die is ook down. Oké, ik ben al bijna. Ben ik er gewoon doorheen. Oké, die mag me echt niet raken. Die mag me echt niet raken. Oké, nog eentje moet er leven. En dat betekent dat ik mijn account in ieder geval niet hoef te fighten na dit potje. Ik ga echt 3-4 potjes spelen, hè. Dus, oké, top 3. Dat betekent dat ik dit eerste potje safe zit. Thanks God. Ik heb nog niet eens mijn gadgets gebruikt. Dank je. Oh, daar was Dynamite. Waar ben je? Bye. En we zijn gewoon zelfs eerste geworden. We hebben hem gewoon zelfs gewoon netjes afgemaakt. Deze gaan we ook gewoon even naar rang 21 brengen, vind ik. Ja, dat gaan we doen. Oké, opnieuw spelen. Tweede game. Ik zie gewoon geen kistjes echt in de buurt. Dus ik denk dat ik deze bovenste gewoon moet pakken. Nice. Oeh, gaan we deze meteen even deze proberen te killen? Oeh. It hurts, doesn't it? Yes! Oké, die moet wel even snel weg. Ja, dat dacht ik. Oké, dit had ik echt even beter moeten opletten. Oh my god, dat scheelde zo weinig. Holy shit. Yo, waarom heeft iedereen zo'n lijpe range tegen wie ik speel? Ik hou me wel gewoon bezig met kistjes ofzo. Ik snap niet waar iedereen is. Er leven nog 9 mannen en het gaat niet bepaald snel. Hé, hey, waarom? En ook echt zoveel prinsesjes. Dus het zijn allemaal long range. Ik blijf even hier chillen. Nog 6. Oké, nog 3 moeten er dood gaan. En dan ben ik weer dit potje safe. Oh, nee, nee. Die wil ik. Die wil ik. Die wil ik. Die wil ik. Oké. Waar is iedereen? Hier was iemand. Nice! Die moest even dood. Oké, nog eentje moet dood. En dat wordt niet ik. Ik zweer het. Word ik niet. Oké, kijk, als ik deze kan pakken. Oké. Nice! Yes! I made it! Ik mis echt alles. Hoezo ga je niet dood? Dank je, oké. En dan zit hier nog eentje boven. Kom maar. Bye! En dan hebben we die ook gewoon gewonnen. Oh mijn god, we zijn echt gewoon hem aan het gaan. Omdat ik het wel zo ver vind om de laatste potje met een andere knokker te spelen, ga ik het met Leon proberen. Wish me luck. Top 3 is mijn doel. Nee, is niet eens mijn doel. Dat is gewoon wat ik moet halen. Klaar, punt uit. Finito. Kom maar met dit boxje. Is dit meteen? Dank u. Ik hoop niet dat iemand deze wil pakken. Top. Nice. En dan gaan we denk ik gewoon meteen door naar het midden of zo. Ik weet eigenlijk niet wat de gadget... Oh, die gadget weet ik wel. Die zet een soort kloon of zo, dacht ik. Nee. Waarom is hier niet... Dat dacht ik. Er moest hier nog iemand zijn. Oké. Ik kan nu die kloon eens gaan inzetten.
Loop dan. Oké, dan weet ik dat jij daar zit. Maar ik moet eigenlijk eerst mijn super krijgen, dat is veel beter. Laat maar, trouwens, ik de laatste 5! Laatste 4! Gaan we het gewoon halen? Oh mijn god, ik denk het. Ik denk het. Jij moet gewoon dood. Jij moet gewoon dood. Jij moet gewoon dood. Dank u. Ja, nu ben ik dood. Oké, maar ik ben derde geworden. Ik ben safe. Ik ben derde geworden. Daar gaat het om. Holy shit, dat scheelde weinig. Oké, laatste game. Om een Brawl Star account veilig te houden. Doe maar. Doe maar. Je hebt echt net al je kogels verprutst. Je hebt net alweer al je kogels verprutst. Dank je. Oké, okay, die is dood. 9. Ga ik snel, heel snel, dank u. Al die doosjes hier pakken. Zo, zo. Oké, okay, nou ben ik al redelijk sterk. Dit zou moeten lukken. Moet ik het zo zeggen. Mocht er nou niet iets geks gebeuren of zo. Oh, wat voor dat dus. Nee, ga weg. Ga weg. Ga weg. Ga weg. Dank je. Leef nog maar. Nee, het gaat zo traag. En zo'n hoog niveau is dan ook weer. Auw. Niet, ik was niet aan dat opletten. Ik wil niet hier zijn. Ik voel me hier niet veilig. Gewoon niet met die. Oh mijn god. Okay, hier voel ik me al iets safer. Ik moet gewoon één moker knokker raken. Het is echt ongekend dat ik hem niet één keer raak. Laat me jou één keer raken! Oh mijn god, dank je. Oké, nu heb ik mijn ult. Dus als ik nu. Wacht, ik wil eerst deze pakken. Oké, kijk, ik ga dus nu. Wacht dat ik. Oh, dat ga ik bij hem doen, ja? Oh, maar dat is niet gelukt. Het is echt, mijn plan is totaal niet gelukt. Ik had het een keer op YouTube gezien, maar het slaat echt nergens op wat ik hier probeer. Kom maar, Bibi. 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 Oh mijn god. Pak in ieder geval alsjeblieft niet mij. Nee! Ik heb het gewoon overleefd. Ik heb het gewoon zo ver overleefd. Ik heb het overleefd! Oh mijn god! Oh, wat ben ik geworden? Tweede of derde? Tweede! Oh, ik ben nog tweede geworden, het is me gelukt! Holy shit! Oké, jongens, ik mag mijn Brawl Stars account houden en ik hoef het niet te verwijderen. Heel erg bedankt voor het kijken naar de video. Vond je het leuk? Doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer hier beneden op mijn kanaal. En dan zie ik jullie morgen om 7 uur bij een gloednieuwe video, jongens. Later.